Jij traint deze club al hoe lang? Dit wordt het zevende jaar hier in Heemskerk. Ja. En met nog evenveel plezier als in het begin? Jazeker. Gezien de resultaten nog met meer plezier, denk ik? Nee, het gaat meer om de inzet. En als de inzet goed is, dan haal ik daar ook mijn vreugde uit en mijn ambitie. En ja, wat dat uiteindelijke resultaat wordt, ja, je hoopt het beste. En dat gaat gelukkig ook heel goed. Maar het is altijd maar weer afwachten. Het blijft sport. Het blijft sport, maar jullie staan op promotie naar de B-klasse, dacht ik. Hoe heb je dat weten te bewerkstelligen? Ja, dat doen we met z'n allen. Het begint bij het schrijven van programma's, van schema's. En dan gaat het natuurlijk om de uitvoer van de zwemmers. Hoe ze het uitvoeren. En ik moet zeggen, samen met de andere trainers die we hier hebben. We zijn in totaal met 7 trainers. Is er een hele goede band. Nou, je ziet het achter me, het is heel erg druk. Maar ze gaan, ondanks dat ik met jou zat te praten, gaan ze gewoon lekker door. En dat is wel een proces, daar moet je wel aan werken. Wat zijn jouw specialiteiten? Ja, specialiteiten, het is eigenlijk wel meer, je moet ook een goede sfeer creëren. Het is niet alleen dat je hard traint en hard sport. Maar je moet het ook met z'n allen leuk maken. Maar het moet ook weer niet ontaarden in een speeltuinniveau. Daar waken wij ook voor. En daar moeten we ook af en toe wel eens een keertje met de zwemmers mee praten. Hè? Dat het niet te lollig wordt. Want je hebt toch een bepaalde ambitie. En ik denk die hele mix bij elkaar, dat het gewoon heel goed maakt. Welke talenten en hoeveel talenten zitten nog bij deze club die door kunnen stromen naar nationaal en internationaal niveau? Nou, dat wij hier 7 jaar geleden kwamen, hadden we geen ene zwemmer op nationaal niveau. Inmiddels hebben we er 12 gehad. Dat wisselt ieder jaar wel weer een beetje. Op dit moment is het weer even iets wat dunner. We hebben maar een paar zwemmers op nationaal niveau. Maar er zitten wel heel veel talenten aan te komen die dat niveau straks wel weer aankunnen. Blijft een uitdaging voor je, hè? Ja, we blijven eraan werken. Het blijft leuk. Een van de vrouwelijke toptalenten van de zwemvereniging OESA is Danee Kingma. Danee, jij hebt al hele mooie uitslagen gezwommen. Waar ben je het meeste trots op? Ik ben het meest trots toen ik heel jong was. En ben ik derde geworden op de 100 school. En dat vergeet ik nooit meer. Want iedereen vond het heel onverwachts. Dus ja, dat blijft. Toch mooi om op terug te kijken. Ja, dat is zeker. Het staat ook op YouTube. Dus dat kunnen we altijd terugkijken. Okay, maar je hebt je gespecialiseerd nu in de vrije slag, hè? Welke uitslagen heb jij daarop bereikt? Ik heb het ONK gezwommen en het NJJK. En op het NJJK zijn we dan finales met de jeugd. Die heb ik veel gezwommen. En dat ik 5e werd, was wel speciaal. Waarom? Nou, omdat je dan tegen je leeftijdsgenoten zwemt. En dan zie je zeg maar voor het eerst hoe goed je echt bent. Dus dat was voor mij wel zo van, oké, ik kan het eigenlijk wel. Volgens mij ben je nog veel te bescheiden, want jij wil ook doorgroeien, hè, naar internationaal niveau. Nou, dat zeggen ze allemaal. Maar we gaan wel kijken waar het schip strandt. En dan let je vooral op je keerpunt als je aankomt aan de overkant. En dat je gestroomlijnd, zoals we geleerd hebben, onder water terugkomen. En daarna doe je 3 banen rustig 75%. Ja? Competitieslag, 4 keer 100 meter, iedere 2,5 minuut. 25 meter voluit, goede afzet, mooi keerpunt. En 3 banen rustig 75%. Ja? En we starten rood boven. Je hebt net instructies gegeven aan de zwemmers en zwemsters. En jij keek op je blaadje en je keek op de klok hier. Dat gaat allemaal op tijd, hè? Wat betekent dat? Wat leggen ze uit wat die klok betekent en wat die doet? De klok is eigenlijk een hulpmiddel. Hij draait in de ronde, 4 kleuren. En de zwemmers weten hun tijden die ze moeten zwemmen, normaal gesproken in een wedstrijd, bijvoorbeeld een 100 meter vrij. Als ze die in een minuut zwemmen en ze krijgen op het programma te horen dat ze 75% mogen, dan kunnen ze uitrekenen hoe 75% van hun tijd is. En dan kijken ze op de klok en dan kunnen ze een beetje in de gaten houden of ze hun tijd gezwommen hebben. Dus dan zwemmen ze niet gewoon die 100 meter, maar ze kijken ook en leren daarmee hun krachten verdelen. En ze leren aan te voelen hoe ze binnen hun tijden kunnen zwemmen. En die tijd die geeft dus aan wanneer ze weg kunnen, dus wanneer ze rust hebben. En hoe hard ze gezwommen hebben. Een prachtig hulpmiddel en zo komen jullie tot die topzwemmers van OESA. Uiteindelijk wel natuurlijk, ja. Roel Gaal, een van de toptalenten van OESA. Welk toptalent ben jij? Waarin ben jij gespecialiseerd? Ik zwem vooral borstcrawl. De 100 en de 200 meter. En daar ben ik redelijk goed op.
Daar ben je al eens in de selectie geweest enzovoorts. Welke resultaten heb je tot nu toe bereikt? Ik ben een keer 15e geworden op een NK op de 100 meter. En dat is al heel wat. Hoe vind je het hier om bij OESA te zwemmen? Want dat is ook bepalend voor mensen die zitten te kijken, kinderen, die ook hier mee willen doen. Waarom vind je OESA zo leuk? Het is natuurlijk heel gezellig. Iedereen kent hier elkaar. We hebben ook een speciale jeugdraad waarmee we dingen doen, behalve het zwemmen. En... Zoals? We hebben meestal ieder jaar een spooktocht bij Geversduin. En we gaan ook bijna ieder jaar schaatsen. En dat is wel leuk. Dat zijn de gewone leuke dingen naast het zwemmen. Maar een goede sporter, en jij lijkt mij een goede sporter, die heeft natuurlijk een uitdaging nodig. Welke uitdaging heb jij nodig? Het zware trainen. We hebben meestal wel een zware training dat je gewoon achteraf helemaal moe bent en eigenlijk gewoon wilt slapen. En dat is best wel uitdagend. En je komt elke keer graag op de training, want het is geloof ik 4 keer in de week, hè? Ja, 4 keer in de week. En soms heb ik wel geen zin, maar ja, dan ga ik toch maar. Want het is meestal wel leuk gewoon. Want jij hebt 1 doel, verhogen in de toekomst over een jaar of 5, 6, 7, 8. Dan heb jij 1 doel en dat is? Olympische Spelen. Op de Boskral. Ja, de 100 en de 200 hopelijk. Wie is jouw grote idool? Michael Phelps. Ja, hij heeft ooit een keer 8 gouden medailles gehaald voor mij op de Olympische Spelen. Dus zwemmen. Nou, als je er 1 of 2 haalt, vind ik het ook wel leuk. Ik ook. Veel succes en veel plezier in het zwemmen, want dat blijft toch het belangrijkste, hè? Ja, zeker. Daar is OESA heel goed in. Hartelijk gefeliciteerd met jullie promotie naar de B-klasse. Ja!